In deze video wil ik het hebben over de cardoen. Dat is deze bloem. En lijkt heel erg op de artisjok. Wordt ook wel eens verward met de artisjok. Het is, ik heb gehoord dat het de oervorm is van de artisjok. Dus de oorspronkelijke plant en dat de artisjok de gecultiveerde plant is. Wat ik zelf in elk geval merk is dat de cardoen het hier veel beter doet. Hij zaait makkelijk uit, je hoeft er eigenlijk weinig aan te doen. En komt elk jaar weer terug. En sommige zijn ook meerjarig, meerjarige planten. En het blijft het gewoon steeds goed doen. Ik zal straks wat foto's laten zien aan het eind van het filmpje, waarbij je duidelijk het onderscheid kunt zien tussen cardoen en artisjok, zodat je die twee goed uit elkaar kunt houden. Je kunt het zien aan de bladeren, maar dat is niet zo heel duidelijk. Maar je kunt het vooral aan de bloemen zien, aan de bloemblaadjes in feite. Dus dat zal ik straks even foto's van laten zien aan het eind van dit filmpje. Verder is de artisjok een stuk bekend dat je de bloem kan eten. Dat kan bij de cardoen ook, maar zoals je ziet zijn het wat kleinere bloemknoppen. En van de cardoen kun je ook de nerven van het blad eten. Dat kun je doen in het voorjaar. Of je kunt het op een later moment bleken, dus inpakken en dan oogsten. Dat heb ik zelf nog nooit gedaan, dus ik heb daar geen ervaring mee. Verder sprak ik vanmorgen toevallig iemand, een Marokkaanse, en die zei, oh, maar dit plukten wij altijd in het wild. Dat groeit in Marokko kennelijk in het wild. En daar plukten ze dan in het voorjaar en dan eten ze de stengels. Ik denk eigenlijk een beetje de jonge scheuten. Want ik kan me haast niet voorstellen, dit is natuurlijk best wel hard. Ja, de bladeren zijn ook best wel bitter. Dus ik denk dat het vooral om de jonge scheuten ging. Ik heb dus zelf wel een keer de stengels van het blad gegeten. En dat vond ik een beetje lijken op een soort combinatie tussen bleekselderij en witlof. Dus eigenlijk een beetje de structuur van bleekselderij. Zeker als je ze gebleekt hebt, dan nog helemaal natuurlijk. Maar een beetje dat bitter van witlof. Of misschien moet ik zeggen de witlof van vroeger. Want uit de huidige witlof is veel bitter alweer weggehaald. Maar dat is dus de bladeren. Ik moet eerlijk zeggen dat wij er vrij weinig van eten. Ik heb ze eigenlijk vooral voor de sier. Want zeker als ze in de bloei komen. Ja, dan zijn het gewoon super mooie planten. En mooie bloemen. En dat is eigenlijk de belangrijkste reden dat we ze hebben staan. Oké, dat was het onderwerp van deze week. Volgende week weer een ander onderwerp. Wordt vervolgd.